Ben Ayur Fen Kissy, you tuned into SCCN, your sexy, cool and crazy network. Dit is na een decaloog, afgestudeerd voor een decalogisch faculteit. Ze het je eigen programma Tap a Deck. Wel dan kan je een letter ventilator en een draai kan je knappen why terwijl je volgt a decalogie. Logisch, samsa, stroomprobleem again. A stroom is vanuit een hersen voor een geestelijk gestoorde man. Klap, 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 klap. In en uit. Zeep sa. Is dekbaar a begin. Me ben denk dat kan de nou aan toesman op pai stroom met EBS wan dupera kondre met dengo pai. Maar nee, ano dati. A centrale na staatsolie vanuit algehele blackout. Alles aan doen. Dus in beringen dat het was zo donker dat ik bijna bepaalde mij naar mijn fan. Je hebt tegen om Toto staat daar als je beweegt gewoon je niet zien. Dat is moeilijk. Stroom en val uit gewoon een brokken apparaat. En desondanks dadelijk EBS ook kon tegen tak na ding. No de verantwoordelijk. Dekke logisch bekijken. Maar dan murderer, blood de pan je shoulder. Usap tak wan tori be kom sa. Na cool dip sing straat dape. Pere man be kom pes waman fu balona. Dat na mimati. Melvin Southkamp de man be ko klara man dape na passie. En de man ko onderzoeken tori. Dus dadelijk me denk Peter o Abrocco en temtak Peter. Me bedoel Peter Waterberg, me bedoel Peter R. de Vries. Maar ze onderzoekt de zaak dat bij Holland. Want toef de verdachte. Ze de man Chaco in beeld. Im saptak de school toen neem me krap de man snuffel. Heer asfalt. Telek de bigi fin want toe sporen. Isabitok stille getuigen. En dat de man kon Chaco in beeld. Een zekere Selwyn Quincy Stephen Stoutenburg. Erik Bafamane Stoutenburg. Original Stouten jongen. Dat nou de man zei de man verdenkt. Ze op anu in een murder voor Melvin Southkamp. Amat nou man a Bordeaux boeken. En toen tak Bordeaux boeken. Dus op zo'n tak tapadek tok amana Nilman Westman Nederland aan mij tang. Nanga Therese de Vries, dat nou een mooi schattig dame filuke Aisha tak na Haile Selassie. Zo van de hogeschool in Briggen Smalkade plus mooi krulwiri. Ja, maar ze is ook Bordeaux. En toen dat Bordeaux hebben gegeven, ik bedoel Bordeaux boeken ook van Nederlandse komaf. En daar was zeker een boeru of red. Ja, voor red de man normaal leggen net uit naar een dof foto nummertje. Hoofdzak is usap tak nou een kringkleur bal in de man. Na de drie marati de mij suku in Atori voor Mortapu Melvin Southkamp. Dus nou de decalogisch dan nieuws praat ik ba. Kan dit eens door een coffeeshop en je tak de wanted als er nou weer dat tandape. Noko. We is stil met je want ik pape want to criminele bradiskopu zonder enig gevoel want desref bij de chintu bego sloop want noa busje voor kindertehuis mijn zorg de guang een noa busje kon geven zo'n bus die bij gua spuiten niks no de lampen no de grill no de bumper no de alles is de mak krima hier no so maar dat is op tak insernang de man tak werkelijk gado aben druk en want toes maar dessa ik begreep tak gado aben druk dus de lange wa anugo voor een boesan kan gebeuren eigenaar voor oude Ativo. Ja, Ativo. En ik heb hier reclame voor mezelf. Ik heb Ativo stel dadelijk. Maar strek even over zijn hart. Dan moet ik nog de reparatiekosten voor herstel aan bus. Sa den crimineri de man shoppen a bus tik om san. Amatak de man kan chara bus gona spuiter. Meneer Soma voor Ativo het nap ik draai op geen kosten voor a Harry spanpot netjes bakken. En dan nog iemand met het hart op de goede plaats. Dat na meneer Derek Curry sang taki amang de bereid fuluku uit eigen saka sa akan Dubai voor jep astek denk dat die chinso. En waman voor een service station exploitant bond. Amantaki voorkomen is beter dan genezen. Dus eenmaal beveiliging no bezet tumsibu mek den crimineri be kisa kans voor compleet de mij demonteer en den demonteer. Werkelijk, dan maak ik dat hem setup beveiliging helemaal camera en watch hier precies plus dagu elon blaf bij. De logisch bekijken. We human trafficking is illegaal. Ja, je mag handel in Libisma, want toef de verval trouwens, de no keur trouwens verzekerd. Anyhow, je mag handel in Libisma. Je kan tekstma, like een product, ja voor one prijs gaan trouwens. We de lering. 2 verdachten aangehouden wegens mensenhandel. De human trafficking unit voor Akkoros politie Suriname, de man zij hoorde bezig naar Tori dat in a Tori pe de man bekomt aan IT snezi. Saben de na garim, dem tak ina garim na ina binnen
binnenland voelen dat pepe mij roko go to. Ja, dat de man komt met een IT sneezi dat pe santakina tegen de wil. Onder een vals margo, de man kon als het ware slachtoffer voor een mensenhandel. De man like one product, go sera trase de pemde, go ser ding in garim. En dan de man de bezig naar een onderzoek en in het tordis dat toeman de man weer de mooi klik zelf boeien denkba. En dan af bij no juweliers kosten voor de boeien de weer dape. De boeien telek de doro straf of zo. Dekke logisch, bekijken. En a dekke ba, want des koutu ko hoor was zeker een borsu. En tem tak borsu daar, maar ik kan tak me gado, abis moest gaan bodybuilding school of zo. Hey, super set aan mijn train. Ja boy borsu peule tabi weer BH. We 25-jarige RG, meer bekend als borsu, is aangehouden ter zake diefstal in het district Wanica. We lukken mo leren wansani voerman, sabi. Wanica no een district vigo voer. Dat is maar sabala sasi sado, des maar sab des revi. No ano lek foto taka bruya in voorzichtig. We watu crimineri ben jompogo tapu an jari gewoon voor een man sano deina kondre. In berikan amano deina kondre a sociale controle in de soort birti dat is maar op contact aan de schrevi. Dus wat mij sa gwa moskee en dan man merk op tap a jari voor asmarat sa da Holland. Ama sabi tok dat is mijn libi boenang aan de schreef dape. Dus dan ama sa nak jenje go met een buurman tak hey, missie want tu mange wakata pak yushi denk. Dus dan Meer birti bigi bel des refi en me grap na dape na bijna birta podaram voorzichtig. Dus de bigi bel des refi. Actie joof me ab dok ababif dok. Dan die man kom merk wat verdachte beweging. Dan man steken over kon een buurman. Sa doe a correcte san. Dat na fu stelskotu op de hoogte. Maar bakari de stelskotu op de hoogte. Dat de long of go lukutak. Hey, ko unu begin koiri go lukutak next no sa. We de tumasa bij de tapajari. Lek van de man met oogcontact. De machi bijna 8 acties. Maar waka komik ding. Hey, sa vast aan die no een boyti. If de machi you anova boyti. Te do koiri kon acties man. E koiri kon nanga rosu. Nanga onshadi in de anu de pem de tok. Want to cheplati de bij. Cheplati. Dus dan. De tuma trek op like Usain Bolt. Anga Michael Johnson. Die man trek op. Maar dat borsu. Die bij de bakau zo die chepworti no beshi desma. Dus dat shit was het laat. Waar de kokis borsu hori, langa borsu netjes, die den skotu die den kon, dus no kan de borsu de na gem dat pe depo van 300 of 500, de pem de kisen zere fa borsu kom op bigi. Maar die dema aksamang, borsu, zij bedoelt tabajari, amantak me bego was mi anu, dus kan de zeker aman beg bad depo even, dan man bro was anu. Dus het is dekke logisch mogelijk. Look even terug. Zo, dat de man kon kies wat man hori, wan jonge arkenboena, jonge Crashes Pompidou, klein hoofddenker. Je hebt hem de? Jonge Crashes Pompidou, klein hoofddenker. Dan tak nou massa te kras na Polski tek over da amachi de denga man bigede dan tak ama zekeringen valuit. Na doen, na zetten. Ama nou Spaanse lolita tak. Je hebt hem de? We, iwan tori fu eigenlijk ook een feitelijke aanranding wanneer zo uit een wetsartikel de. Dan jong man broko go iwan oso. Voor CRSRF GSRF toegang tot de OSO Sago via Windows 2014 afeinstrem bedoel. Sluipen door het ina OSO. Go wiki en slapen de nek. Dus half flow is op die aye op of vlekken knebber puter. Dus dan ama weekend nek. Ja en nek en bloed eigen nek is toch beestachtig. Sabe sribi in a camera. Taki zei rekenen sa. Weet je wat? Kom nou lolita, laat me het even zetten. En sang, zo zetten. We dan. Met geweld aan grabadama anori, adama no kangana weri, abarle kwang griot. En sadi besri na tra camera jumpo opo en de verdachte swift via abacadoro mopo uit de osso. Dus dan berekent dat direct atorico aan het rollen toch? Direct atorico aan het rollen. En dat de man wire next. En dan amas vaker ben loben nak scratchy dat dame wakap sta is op tem tak nak scratchy dat we begreep zijn met dat toch klap op de bel. Is dat dus hij werd steeds handtastelijker. Def kaba dan aman tempo. Ik ben van me van weer fire de man temperatuur tek heet toe. Dus dat kan dan man thermostaat befasie waardoor in bereken na kras na Polski na kan man tje tek over. Pa man denk zo aan zetten. We nou de heer zetten vinden zetten wat is aangehouden. Am look bona pepe ende. Deno zetten. Dek logisch. Dat was CIV dier zoet tap dagu. En tem tak dagu nou gewoon dagu er.
Wat if I make dat kan CIV die er bij zoet op straat dat bijvoorbeeld als zoet op dagoe dan. Nou, je tratori. Een 57-jarige lid van de Centrale Inlichting en Veiligheidsdienst zonde in een resort uitvlucht in Bewecar, Californië. Dan among Harris Panjo en dagoe man. Wat ongewapen dagoe. Hij is brave. Anyhow, ama zoet tapa dagoe, maar lukulek a dagoe dus bij een boei, want als schot nokis a dagoe. En eigenlijk buurtonderzoek koin direct. Wat in berekent dat Adagour is nou een straathond. Echt nou een straathond. Zij prits dot saka gewoon. Dus dama weri. Het was me ama takanga Adagour x aantal lees. En Adagour no lukugi gehoord na nou op de gesprek. Adagour gewoon door een prit den dot saka. Dus dama Haris Panga ongewapend Dagour. Mensen hebben van Dagour nak papier gamang. Maar na buurtonderzoek wel dus maar kon treffen. Huls aan nanga zo. En de man kon shitak wel schot piki. Dus dat is jij video is abi go verklaard. Sana a war fu eng nanga Dagour. En if amang graag wan war nanga straathond. Ik bedoel nanga a straathond dati. Dekke logisch bekijken. We dan in Gaza, en tem tak in Gaza, dan Gaza de so begin out tak Gaza, a occupatie kwestie in Gaza bekol neipen. Maar dan ben ik een schoto voor alle den port, want den port begin nak poti hier is van mij, ik krak kan niet weg. Je hebt toch, schrijf dat met dat bord, ik krak kan niet weg, want den kouseref sabe taina weiland, babif go tak eno, wabif nak papira gi de mas. Want tef kawa we nya vers grasi, mef de mas tanja, wo nya jompo grasi, want de mai waka tapa grasi, lek occupante de man beseta grasi, dat seref no kang. Dus den kouseref fos mi koinatori. Maar wat trafas no de, des ma babif verplaats den long mopo. Die des go to go check, luku ofara sake, de wan da mevrouw Sandra Klaver en dape resortscommandante in Gaza, ik bedoel in Santo dorp dape, pure mooi hakskop puru, weer een hoge schoen, is afta weer een hoge schoen, dat ook gwina veld, want dat is ko olo de eishweef longo lugu suma dape ekibri. Maar dit is ko to naka patrouille, dat bakasi dape na Kronenburg weg, dat de machitak no, bijna alles magwe. Dus maar reko baka na eerste pres dape na Vredeshoop, in een weiland, bij de man ben ko krak, en de machine wa loco, en tussen den kou, de machine wa bord eten, voor de smabek sabe krak, dus volgens mij, den kou begeeft de noodtap aan terrein voor de occupenten, en dat wordt een probleem, want de occupenten zijn ook was kou toe, die den kou, in het ordisi, if you look en boom, dekke logisch bekijken. Maar dan bakken dat die, wat heel groepsma, Koiri go netjes na a politiepost Santo dorp dape, dat naar de occupenten. Voor actie taki even ernstig. A grosso bede dape, nou werkelijk was ma bing. Werkelijk was ma abeng, de school te overtuigd, dus maar dat werkelijk nou was ma abeng. Dus dat familie Krakeling moest go doen een ander ding. Want we komen we niet meer ding gaat niet door. Dat nasa een resortscommandante voor Santo dorp. Sandra Klaveren melde dat er hier occupatie kwestie voor familie Krakeling. Dape naar Vredeshoop naar Kronenburg. Einde uitzending. Maar dat is kies want hè. Want dan tapa dek mi de wa mij bar mi jong. Reka DNA no de. De occupante kof occupeer DNA. Mi tak seriousou. Ja wa hier bigi groep occupante nanga zonnebril. Dwars sakanisa onder zon dape. Erigeri. Dus uluk botak dadelijk uno hier. De ma occuperen. DNA. Dekke logisch. Bekijken. Vakantie, oh heerlijke tijd. Maar u snapt dat soms in een vakantie, dus maar voor ons salop money, en op een vakantiejob, tuurlijk. Maar een man bij op een vakantiejob, naar een vakantieoord, en een man vakantiejob bij de broko iets maar also. Ja, een man bij naar de vakantieoord, want regelmatig, een man bij mij tot de roko, is bij een shiftverband, een man bij klaar is man. Tef kabouw, dus maar bij kom merk op dat je een zekere ACDC in het district para, na een beplichting inbraken naar de vakantieoord. Dus mag brengen maar een kaart, maar dan man zelf kon niet, want ik dergelijk abonnement die bij wasama naar 3 liter chloor, want dan mag kafo to herpisteng en dan nog ga para, maar dan volgens mij treffen op ja, want hard in een woyo, was maar herkennen maar like, hey, en dan man die bij voerassen, we trek op like, want jog, dat is nog niet hangen, maar, olanga yo malong. Olanga yo malong. Dus na den tang, da malong kom box baka want aka para baka in berekend is vakantie is weer een vakantie job komen zoeken. Wij naar hier job sa kon job dat on the job den klaring. Dekke logisch bekijken. Dat nasa Roberto Prade, een gewestelijke politiecommandant voor para in melde. Dat kan hier vakantiejob van man is. Atapu.
En dan de man ko hoor sopo. Sumana sopo na boom sopo e de man botaki na kan de werkelijk de sopo. In a district Brokopondo dat de man ko arresteer sopo omdat sopo bedreigt den tussa voor een basha. Arkatori de begreep seepsa. De sopo tegen de smafa dorpu dat de nomro ko go to dape. Omdat sopo def sopo aan toe man den buitenlanders want toe brajong fucha kon dape furo ko go to. En dat de safa basha takanga basha tak no man. Asan dat no kan, maar de sap fa de tus maar dat isap fa buskonders maar te de taki de netak tum sitranga, de tak tap volume alles. Dus dat de befluister ina osof ding, volgens ding, dat de tang let say sopo en isap tak de jari dat pen op brigina, awa oso een lunchgeun die gaat trouwen lik tua kamang. Dus dan sopo yera her tori sopo flash, sopo grabe oruka doro say flash lai wat tastak amandanga onti dongo stutusma. Kappa was machine, maar dan ik gado Samsung a sopo des van samen Brokopondo na wantra kondiri. Ano sa nan. We ano in wagu start wetang. Dus weekends bedreiging dat de hoor sopo. Dus dan no sopo din say. Pe am durf make a sopo fadong. En in Gaza, en temtak in Gaza da alama sa me bedoel, Santo dorp, dan wan burenruzie, sabe de gaande tussen toe familie da per baka. Ko resulteur ineng taki waman en zeker in kas complete da tak den nak waman kis wan bars wan tape ede dat nasa Sandra Klaver a resortscommandante fu Gaza fu Santo dorp en melden maar de mannen sap ete omesma be de bij betrokken in afeti suma nak suma omesma naki omesma kislak maar wel was aan de zeker dat kan de man dan een boombigi pleister ne minder ede geers wan middel van bestaan en je hebt samen bedoeld hem dat middel van bestaan toch man vooruit oké. En nieuws die alle den barbers want meer want toef ding kan de op een nieuwsshop atrawai tron tovenaar maar dat was soort barbers erkenning e kong tijdens een pro-barber event. Ja, want de mo op een pro-barber event. En dat staat op 31 augustus in een congreshal. Peokis een award. En in Bergen taki Armand Kompru en een coördinator voor een pro-barber event. Dus alle de massa kot is net like big so. Alla de man say make one modo nanga de select turkey de pem de dog. Alla de man dape dus stel op kan I say kan I ton dus anga alay scherschuim wanda in Amerika dag na streek wat die volgens mij kleuren design alla soort san dus die somoro waardering die a kappers beroep unei kotis geen dekke lookjes bekijken. En een vakantiedistrict bij uitstek naar para. En is op tak para we zoeken voor para kring. If you look alleen aan je lijn, zie je passie netjes en kring. Maar a districtsleiding. En temtak a districtsleiding. Sabi ik baranga sumaya takina a tof ingi di de my kat. Deze apocalypto. En mij melden tak de man hoor para kring. Dus if de man denkt taki, dop sakom mek de onaardigheid dat we denanga a DC Jerry Miranda o da war en im saptak war na a man tweede ning. Want a vuil ophaaldienst constateert dat verschillende bezoekers se ekong en luku gewoon per atonde dat je mij bonk asan si aton. Dus we stripjes sa etja de verschillende studenten want het is vakantie. I king besingi dansen als je over bent. Ga naar tapsi als je over bent. Maar wie je gaat tapsi als je over bent. Zorg dat wanneer je daar gaat dat je geen varken bent. Dus ruim die rommel op bakken. Dat nasa DC apocalypto. Ik bedoel DC Jerry Miranda. En meldde dat alle fasie a vakantiedistrict moesta a brenki district. Want no man no one kon teken kik iwan dot. Pressie, i de pemte dekke logisch bekijken. Ja, en je poort dat ik confado zo in a heer verkeersveiligheidsman die sipe u denkt dat Fedi botek vakantie even donk aan de rustig naar wat champagne na ozo. Nou, even bakken weg, dan uko op toe verkeersdoede en als ons kon gebeuren, bakken die dus maar bij de bezig zit wang lekker band als aan die komt sa in a birtief powaka. Pe Turgay Sali Turk nanga Anthony Jacobus Colas Libi. Dus jammer voor deze plaats uit. We condoleren de nabestaanden en wensen veel sterkte toe. Jammer dat na zo ego in een verkeersveiligheidsman. Disi. We disi. Ben de adekoloog. Afgestudeerd van decologisch faculteit. Hoe specialiseren in de decologische wetenschap. In uw programma. Tapadek.